Hij heeft het gedaan, zegt hij zelf, maar dat klopt niet, vinden ze in Linter. Burgemeester Wijnands, goedemiddag. Ja, goedemiddag. U heeft Gutman nooit gezien? Ik heb hem niet gezien. Inderdaad, ik heb hem niet gezien. Niemand van mijn collega's heeft hem gezien. Blijkbaar is hij in een soort nagelond gegaan en zich overal laten fotograferen waar hem doorkwam. En heeft hem achteraf gezegd, ja, ik heb dat bezocht. Hè. Ja, inderdaad, hij is er zelf wel geweest, zegt hij. Dit is hij er zelf over. So I understand why the mayor might think that. For smaller ones, we went on our own. I stopped in every city. I looked around at the city. I took a picture near some landmark. I met at least one person and often many people. And so I know I am looking at a picture of myself sitting under the sign in Winter. So I know I, in fact, visited Winter. Fotograferen, een naambord en langskomen, dat telt niet volgens u. Ja,